Hi, Robin hier en welkom bij deze nieuwe en ik denk toch ook wel wat bijzondere video. Ik heb enige tijd geleden een lockpicking set heb ik gekocht. Zoals deze, met alle dingetjes erin. En dat is eigenlijk een beetje gekomen nadat ik een aantal video's heb gezien van de lockpicking lawyer. Het is gewoon leuk om te doen en ik was wel benieuwd hoe moeilijk het zou zijn. Dus ik ga vandaag dit slot openmaken. Het zou in theorie niet al te moeilijk moeten zijn, maar we gaan het zien. Dus op naar de video. Nou, zoals je gezien heb ik hier nu alle tools heb ik klaargelegd. Het is voornamelijk deze tool die ik nodig heb. Dat is de Waverig, zoals ze het ook heel mooi noemen. En deze om druk te zetten op het mechanisme. Dan, deze moet er dan zo erin klikken. Dat we druk kunnen zetten. En dan vervolgens zouden we in theorie. Ik zeg het goed, in theorie. Vrij eenvoudig dit slot open moeten kunnen krijgen. Wat dan ook daadwerkelijk het geval is. En om het nog een keer te laten zien dat het geen foutje was voordat het per ongeluk ging. Is de kwestie van nog een keer goed doen en hij is weer los. Nou, zo makkelijk is het dus om dit slot open te krijgen. Uiteraard liep ik wat te harnessen. Maar dat kwam meer omdat ik aan het opnemen ben. Dan moet je op zoveel dingen letten en dan gaat het een stuk moeilijker. In ieder geval, dit is een testslot. Daar kan je ook zien wat er gebeurt. Hier ook met deze puntjes aan de rechterkant volgens mij. En hoe dat allemaal in zijn werk gaat. En het enige wat je nodig had zijn deze twee tools. Het zal waarschijnlijk niet scherp in beeld staan. Maakt ook niet uit. En ja. In de werkelijkheid, de andere sloten, die zullen ook wel moeilijker gaan. Je moet er ook wel meer ervaring voor hebben. Die heb ik niet. Het was voor mij gewoon de bedoeling om een leuke video te maken. Wat eigenlijk een beetje een grappige verwijzing naar de lockpicking lawyer moet zijn. Het zijn niks dat trouwens ook in de reacties. Bekijk ook uiteraard echt zijn video's. Het zijn hele leuke video's om even te kijken tussendoor. Ze duren voor mij meestal tussen de 2 en 5 minuten. Maar goed, ik ga het voor nu hierbij laten. Vond je het een leuke video of wil je meer hiervan zien? Laat een like achter en laat het vooral weten in de reacties. En vergeet er niet te abonneren. En als je bent geabonneerd, vergeet er niet het belletje aan te zetten. Zodat je bericht binnenkrijgt wanneer ik een nieuwe video heb geüpload. En dan zeg ik voor nu, later.